Het gaat over Ljubov Andreevna, een landeigenaresse die haar geld erdoor heeft gejaagd in Parijs. En als ze terugkomt zijn de schulden zo hoog opgelopen dat het landgoed wellicht verkocht moet worden. En dat is niet wat ze wil. Daar zijn ze! Wat heb ik toch? Ik krijg het zo koud. Ja, vriendjes, daar binnen ze. We hebben koffie wie net jongen. Ik ben blij dat ze me nog kennen. Ik heb koffie genomen en ik kreeg er ook zelf Hartstikke mooi. Vorig jaar hebben we voor het eerst een klassieker gedaan. En dit jaar weer. Ja, ik vind dit een prachtig stuk. Ik heb hier heel veel mee. Dus het ligt me heel na aan het hart. Weet je nog, mama, welke kamer dit is? Ja, de binnenkamer. Hier heb ik nog slap door het liedzwieën. En ik viel me nou weer correct zo als een liedspamke. In deze scène zie je de opkomst van het hele gezelschap. Ljubov Andreevna komt terug uit Parijs. Ze wordt opgewacht door Lapagin, een zakenman. En iedereen is eigenlijk opgewonden dat ze terugkomt. Daar wou ik hem oppakken. Dat hele stuk? Ja. Telegram, daar komt elke dag in Juster en Jordanië. Die wilde maar zo ziek, we hebben ze mee ontdekt. En dan zou je hem, ja precies. Ja, dus gewoon lekker gaan. Maar als je even een tekstfout maakt, maakt niet uit. Zonder hem ken ik niet. Denk net verkeerd om mij, Peetje. Zes maar neer, Peetje, mij. Zes maar neer. Nee, meneer Kweel, ik plan u steeds, maar het jou uitroepelen. Dat mij is toch honden net zo sissen. Het is een schurker, je bent de enigste die dat niet in de gaten had. Het is een middenvet, een vent van neer. En toen gedraagst hij nog altijd als een skwal, jongen. Nou, hè? Ach, wees nou rustiger als een man. Hè? Op die jaren. En dan mag je niet weten wat het budget om van hier te horen. Ja, dan zoest dus vereerlijk worden, maten. En die Sanne en de Eerberens van die, die had ik neer te budgetten. Dit is verschrikkelijk. Dat was de diers. Ik stem boven de leerde. Ach, doe stuppen. Doe sticht hond alweer boven de leerde. Doe best om er vies te spreken. En stik onbenauw. Wat je ziet in de scène is dat Ljubov Andreevna eigenlijk aan de student aangeeft, die op een gegeven moment zegt, ik sta boven de liefde. Geeft ze aan van, nou, wat denk je wel niet? Niet weten wat liefde is op jouw leeftijd. Alles gaat om de liefde eigenlijk. En dat is zo tekenend voor het personage. Zij geeft veel op voor de liefde. Ze heeft een man in Parijs zitten die haar helemaal leegzuigt. En ja, zij gaat dat aan. En dat vind ik ook het mooie van haar karakter. Ze is iemand die voor het leven gaat, ook als het pijn doet.